En die prachtige naam van die Heer. Nee, die Heer is mooi lief. Hij zei wat 2 en 3 in zijn naam vergaan. Daar zijn geen Halleluja. Hey, hij is wonderbaar. Dat maakt je zaakje. Ik zeg altijd mezelf. Als de Heer die wonderbaar is. Dat zoekt op dan niet. Ik moet zeggen, hij is wonderbaar. Ja, en als ze morgen blij. Ik wil toch voor je vragen met het bedrag. Ik is een vrouw van ik zal je hier daar laten zien. Wat prijs de Heer. En als we de Heer hier vandaan. En hij komt toe. En jullie hebben ziek mensen. En dan weet je wat de kans is. Maar hier is de man naar voren. Ja, hij zal hier. Dat is de Karen. Dat is Jerry hier.
Hallelujah. Frappez par los angels. Hallelujah. Hallelujah. Staan voor ons en niet in vooruit van die Heer. We staan niet in vooruit van die Heer. Halleluja. Spoor is gesluit. Halleluja. Prijs die naam van die Heer Jezus. Ons hart samen die Heer verdienen voor ons. Halleluja. Prijs die naam van die Heer. Halleluja. Neem soos wat ieder daar staan voor ons. Halleluja. Praat met die Heer verpaal. Kom ons wat saam, kom ons wat saam, wat saam. Halleluja, kom ons wat saam. Kom ons wat saam. Halleluja. Oh, shanti, oh, shanti, oh, shanti. Oh, super forward, I'm what forward. Oh, super forward, hallelujah. Oh, super forward, hallelujah. Hallelujah, say forward for the yellow fire, thank you. Come on, shout for the yellow fire, thank you. Hallelujah. Hallelujah, destroy the coming to Hallelujah, Satan gets a bang so funny. Mama, take your plan of God. You know, funny, you know, what you say. You know, about the police. She was kind of better. But he was that number. Amen.
You'll be one.
Goed mee pa. Jesus, my God. Liefde praat vandaag. Vanuit ons aan die kerk in gekom. Het was net liefde. We praat net van liefde. Hoe zal ik nog van die liefde zeggen? Dat ik zeg, liefde.
Amen. Uthando sisono sipho sifana. Lift. Yes, Hey, yes, Jesus. and yes, closer. Amen. Hallelujah. Die woorden was niet eerlijk geworden. Ndingafanelana ndithetha ngeelwimi zabantu nezezithuba zezulu. Uthando ke ndingenalo ndisuke ndabayinqina ehlokomayo necandze elikhencezayo. Ndingafanelana ndibe nabo nobuprofeto ndizazi iimfihlelo zonke ndinako konke ukwazi. Ndingafanelana ndinalo lonke ukholo ngokude ndisuse intaba. Uthando ke ndingenalo andiyonke. Ndingafanelana ndisamkelise amahlwempu ngempahla yam yonke nokuba ndithe umzimba wam ndawunikela ukuba utshiswe. Uthando ke ndingenalo akuncedi lutho. Hallelujah. Mighty God. Ithi ndingafanelana ndisamkelise amahlwempu. Okay, ndiwanikele ukuba utshiswe. Uthando ndingenalo andincedi. Uthi uthando luzeka kade umsindo, lunobubele uthando, alinamona. Uthando alugwagwisi, alukhukumalisi, alokwenzi okuzintloni, alufuni ukufo kwalo kodwa, alucaphuki, alunanzondo, alivuyeli, alilungisi, luvuyisana nenyaniso, luthwala into zonke, lukholo zinto zonke, luthemba into zonke, lunyamezela into zonke. Uthanda luze lutshintshe nokuba ke sisiprofeto ziyakubanjwa. Is nog geen weg. Is nog Oh, is nog geen liefde. Ja, liefde. Dat van de liefde. Alle liefde is bij Roma. Ithi uthando lukaThixo. Sithini na ke ngoko kwezi zinto ukuba uThixo ungakuthi ngubani na ongasixhasayo lowo xeba ungamqonganga owakhe unyana wasuka wamnikela ngenxa yethu zonke. Angathini lokuba angasibabali ngazo zonke ezi zinto ndawone naye ngubani na okumangalelayo abanyulwa bakaThixo. InguThixo nje obagwebelayo, ngubani na ogwebayo. InguKristu nje owafayo, naphezu koko wabuya wavuka ongasekunene kukaThixo osithethelelayo. Ngubani na oya kusahlula eluthandweni lukaKristu? Yimbandezelo na, luxelaniso na, zintshutshiso na, yindlala na, ubuze na, yingozi na, likrele na, njengokuba kubhaliwe kwathiwa ngenxa yakho sibulawe imini yonke sibalwelwe ekuthi sizimvu zokuxhela. Uvese kere nog die allerbeste is. Al praten die talen van mensen en engelen, maar ik heb geen liefde. Het is een steklinkende metaal. Agal mijn symbool geworden. Alle het de gave van profetie. Ik ken al die geheimenis en bezit ik al die kennis en al die geloof om te bergen te bezitten. Maar ik heb geen liefde in het is al wat ik heb. En hier is in al geen ik mijn lichaam prijs om mij daarop te gaan beroemen. Maar ik geen liefde in het pad het nest. De liefde is geduldig. Jo. Hij zei die liefde is vriendelijk. Hij zei die liefde is afgunstig. Hij zei is niet goed praterig. Hij zei is niet verwaard niet. Dit handel niet onwil. Zoek niet zijn eigen belang. Is niet lekker raak niet. Hou niet boek van die kwaad niet. Dit verbreekt niet voor onrecht niet. Maar verjeug om. Woord die waarheid, dat bedekt alles, voor alles, wordt alles gedaan. Amen. Oh my God. Jesus, Lord, we worship you.
Ja. Nou zal je voor mij zeggen, maar waarom verwijt hij ons dan nog? Wie kan toch tegen zij wil ingaan? Mens, wie is jij per slot van rekening? Dat jij met God wil redeneren. Hoe kan Max Silver zijn maker zijn? Waarom heb jij mij zo gemaakt? Het die pottenbakker niet die recht om echt dezelfde klomp iets bijzonders en iets alledaags te maken. En als God dezelfde wil doen, hij wil zijn toren laten zien en zijn macht bekend maken. Daarom heeft hij die voorwerpen van zijn toren, die mensen wat recht was, om verdelgd te worden, met goed geduld verdragen. Zo zou hij ook die rijkdom aan zijn heerlijkheid bekend maakt voor die voorwerpen van zijn onvermen. Die mensen wat hij van tevoren voorbereid heeft om aan zijn heerlijkheid deel te hebben. En onder hen is ook wat hij niet net uit die Jordan, maar ook uit die andere naties geroepen. Zo zei hij dan ook in het boek Hosea, en wat niet, hij volk is niet zal ik houden. Halleluja. Oh, Jesus, mighty God. Sprak net van die liefde. Wat net van die liefde, halleluja. Was het ochtend ingekomen. Ik praat met zuster net van die liefde. Van die liefde, ja. Waar kan jij denken zonder die liefde? Kan ons doen, ja. Die Heere heeft die liefde gemaakt. Toen David in het leeuw gegeven. Het is dat wat? Die liefde. Liefde geweest. Die Heere heeft die liefde geweest. Die broer van Joseph omdraaien. Ja. Die liefde heeft die Heere heeft die liefde geweest. Toen die man daar bij Bethesda geleefd. 38 jaar. Ja, ons Dat is net die liefde. Jesus, hij zijn liefde bewezen. Ons mensen, ons zoekt die liefde bij de andere mensen. Dan raken ons kwaad van, die mensen zijn lief voor mij niet. Maar dan vergeet je één ding, dat is iemand wat bijna belangrijk is, dat bijna lief is voor ons. Halleluja. En als het had loba, ze voelt het aan Halleluja. Liba luchiko lo tanele, op sentabe, op een voelbonensa, abang bestabat. Ik heb niet die geld niet, wat al die mensen kan liefhebben. Een mens verandert, maar Jesus verandert nooit niet. Ik heb gedwongen van een tolk zoeken, wat een andere. Maar ik heb nou daar zo zit. Toen komt die Heere. En dat is iets wat gebeuren met haar. Want ik heb voor hem gevraagd, toen zei Heere, ik ga niet skrif tot skrif lees niet. Ik zal net voor jou vertrouwen. Ik was zo zeggen, dat is een pingetje van preek, dat je ook zei, ja, mijn zuster. Ik is niet bang om te bidden, want die mensen zijn altijd praten, die mensen zijn niet loszien. En je zal praten tot eeuwig. Wie zei wat kan praten van die Heere? En wie zei wat kan praten van die Heere? Wie moet van die Heere praten van die Heere? Het is voor ons allemaal. Het is niet voor één mens. Hij zei mij kan gaan en op binnenkamer en gaan. Zonder die Heere ons is niks. Dat had ik dat typo als jong. Wie preekt vandaag? Dat is ik. Zuster Pinky, dat is ik wat preekt.
Jy kan wat sê. As die Here vir my iets gee. Jy kan Jerusalem gee. As die Here vir my kan gee, is myne. Elke mens wat die Here gawe gee. Jy wat is nog gawe met die Here. Kan ek vir die Here wat is met my. Halleluja. En nie vir my om Jerusalem nie. Want jy gaan agterbly. En moet nie vir my sê nie. Ek het die keer toe gegaan die eerste sapiekie nie. Jy gaan laat wees. Want as jy kom, ek kom haal die wat spelen is. Dan kijk jy vir my. Dan stap ek vir jou. Ek obey. Ek kyk na my en sê ek gaan in. Afrikaans goed. As jy nou seëning bring, dan kry jy Ja. was altijd dan dat afbranden. Mannen komen altijd van elkaar. Ze zeggen, als je praat, je kan praten krom of wat, maar de Heer gaat het besten. Uthi nog. Ungathetha. Uthethe gwenxa, uthethe zakho kuba uyazama. Yabona sihlala sohameni. Kodwa ujajo. Don't judge a book by its cover. Baba sengadini sale un problem vies. Hey. Baba sengadini. Tu quer dizer como tu vai me next Friday? Mas dia fica nada para ninguém. É cancelar isso. Die aansteek by my. Ja, ek wys jou. Is net die wat hierdie kom. Ja. Wafika hapo mfundisi wa mkuu bishop wa Mati. Jimo uzaulete shingozi. Kutoka ndabi. Pele klanda. Hapo nimeziko bele santi. Alifanya tena kuklei. Kodwa ngenxa yenqeba sathi. Daphakama ngathoma kule ndawo. Yenza okufanelekileyo. Uthixo uyamupha umuntu amandla. Uthixo uyamupha umuntu amandla. Ek het mes gehad. Ek het mes vir Here gebring om te sê Here. Die Afrikaans woord dit is sure. Maar vandag betrou ek vir jou. As die ek wat gaan praat is jy.
sister. Ek baie geliefd. Ek is klein, maar die baie wat ek gaan hoop het. Ek dink dat die God mense ken uit die baie wat ek gaan hoop. Ja. Wat voel ek? Net te gaan lezen. Nee, jongens. En hij zei, als je gewoon voor gaat hebben, dan staan we gaan zitten. Zo, waarom jij dat doen?